We staan hier in het stadhuis van Purmerend. Het is vergadering van de gemeenteraad. De nieuwe gemeenteraad, dat zijn dus de resultaten van de verkiezingen die wij op 3 maart hebben gehad. De leden zijn al geïnstalleerd enkele weken terug. Vanavond is een heel bijzondere avond, namelijk dat de nieuwe coalitie wordt voorgesteld. En de nieuwe, hoe zal ik zeggen, heel trots naast mij staat. De nieuwe wethouder, de beoogde wethouder, nog niet officieel. Maar mag ik een eerste reactie van u, meneer Helm, van de vergadering tot nu? Ja, maar het is, ik vind dat het reuze mee is gevallen, de reactie. Want ja, ik ben zelf ook 16 jaar in de oppositie gezeten. En het hoort in de verdeling oppositie-coalitie om ook te zeggen van, nou, dat er niks van deugt. En dat het anders moet. Dus dat hoort bij de rolverdeling. En waarschijnlijk zal het straks bij de uitslag van de stemming zal ik waarschijnlijk alleen maar 19 stemmen krijgen van de 35. Want dan zal zeer waarschijnlijk de coalitie tegenstemmen. Dus als ik daar meer stemmen krijg dan 19, dan is dat al een bijzondere prestatie. Meneer Helm, u zei 16 jaar al in de gemeenteraad van Purmerend, de Nestor. Ja, ik ben ook... Maar u zei het net ook al, in de oppositie altijd geroepen van, het was de slechtste coalitie die u gekend heeft. Maar nou maakt u deel uit van diezelfde coalitie. Ja, dat is het. Want kijk, Nederland is een coalitieland. Dus je voert campagne tegen elkaar. Je maakt in de campagne vrij scherp, ook als oppositie. Want ja, je controleert de macht. Dus het moet vrij scherp zijn. Maar daarna, als de rookwolken zijn opgetrokken, moet je bereid zijn om met elkaar samen te werken. Want anders komt er nooit een bestuur. En op een gegeven moment is het zo, want je hebt het ook vanavond gehoord van verschillende zijden, dat ze me toch ergens van een zekere mate van deskundigheid toekennen. Nou, dat was heel duidelijk merkbaar. Ook bij de partijen die nu in de oppositie zitten, heb ik toch zeker een grote waardering gehoord van die gemeenteraadsleden. Klein beetje teleurgesteld waren ze omdat portefeuille financiën niet bij u terecht kwam. Maar het is door die collega's wel verklaard of uitgelegd daarna. Ja, natuurlijk. Want op een gegeven moment, ja, je hebt een bepaalde verdeling. Maar we zijn een stadspartij. En als stadspartij zitten we vaak in de buurt, in de wijken. Dus en de burgers die willen vaak, en daarom heb ik ook bewust als politici gekozen, niet voor een landelijke partij, maar voor een stadspartij. Want het gaat bij de burgers om de stoeptegel die scheef ligt, de lichtmast die het niet doet, de hondenpoep die opgeruimd moet worden, de gladijsbestrijding die op orde moet zijn, en de wegen die na voorschade ook gerepareerd moeten worden. Dat zijn zaken die de burger echt raken in zijn directe leefgenot. En een gemeente is een beheersorganisatie. Dus vandaar dat ik altijd heb gezegd, je moet letten op de uitvoering. En niet zozeer op allerlei hele groot beleid en plannen gaan maken. Want de burger, ja, die wil het in feite schoon, heel en veilig. Hele moeilijke tijden, hele drukke tijden gaat u tegemoet. We willen dit gedeelte van het gesprek met meneer Helm tot hier houden. Na de telling van de stemmen komen we bij terug met het tweede gedeelte. En dan daarna ook uw reactie daarover. Nou, graag. Geachte heer Helm, beste Roald. Als ik goed geïnformeerd ben, kwam je op 5 september 1980 naar Nederland voor studie. En dan vanaf je eerste werkgever, een verpleeg- en verzorgingshuis in Amsterdam, ben je bij maatschappelijke instellingen betrokken. Vanaf 1987 ging je verder aan de slag bij gemeentelijke overheden, van Den Helder tot Zaanstad. Ondertussen was je in 1994 in deze gemeenteraad gekozen als lid van de Stadspartij. 93 heette het toen nog, volgens mij. Je bent nu consultant bij gemeenten en nog steeds raadslid. Maar nu maak je de overstap van raad naar college. Daarmee laat je niet alleen de raad achter, maar ook het nestorschap van de raad, dat je net met heel veel egaars hebt toegewezen gekregen door de heer Wim Ouburg. 16 jaar raadslid. Meer dan 3 keer mandaat van de kiezer. De betekenis daarvan heb ik eerder uitgelegd. Dat betekent, en daar feliciteer ik je al bij voorbaat ook van harte mee, dat aan jou een koninklijke onderscheiding is toegekend. En ik zou je willen vragen om het woord te komen.
ook daar hoort iets bijzonders bij. En ook dat wil ik u graag hiervoor overhandigen. Zeer geachte raadsleden, collegeleden, vertegenwoordigers van de Antilliaanse gemeenschap, familieleden, vrienden, kennissen, overige aanwezigen en de kijkers thuis. Het is voor mij een zeer gedenkwaardige dag vandaag. Want toen ik in maart 1994 aantrad als raadslid, had ik niet verwacht dat ik het zo lang zou volhouden en zelfs nestor van de raad zou worden. En ook niet dat ik ooit wethouder zou zijn. Zo zie je maar weer, het leven is vol met verrassingen. Ik kreeg laatst een mail van oud-burgemeester Wormer, de heer Jan Koppenal. Dus hij was degene die me toen in 1987 tegen alle ambtelijke adviezen in de gemeente Broek-en-Waterland, toenmalige gemeente Broek-en-Waterland, aanstelde als hoofdfinanciën. En in zijn mail zei hij, zo zie je maar weer waar een aanstelling in Broek-en-Waterland naartoe kan leiden. Dusdoende ben ik al, en de burgemeester zei het al, 23 jaar actief in het openbaar bestuur. Dan als ambtenaar, dan als inhuurderde, dan als raadslid en vanaf morgen of vanaf nu als wethouder. Ik heb diverse gemeenten van binnenuit mogen aanschouwen. Toch is geen ene gemeente met elkaar te vergelijken. Daarom neem ik conclusies uit ware vergelijking tussen gemeenten met een grote korrel zout. Voorzitter, ik zal het kort houden, want straks moet ik ook nog een keer verschijnen als nestor. Ik wens alle raadsleden die de komende periode in de raad zitting hebben of zullen nemen, in het bijzonder zij die voor het eerst deze functie gaan bekleden, veel wijsheid toe. U zult het als raad veel moeilijker hebben dan ik het ooit gehad heb. In mijn tijd kon het niet op. Ondanks mijn waarschuwingen aangaande de stadsverwarming was er genoeg geld om vele wensen, sommigen zeggen franjes, te honoreren. In mijn tijd gold groei, groei en nog eens groei. Uw tijd zal gekenmerkt worden door snoei, snoei en nog eens snoei. Aan u als hoogste orgaan de ondankbare taak om de pijn te verdelen. U zult uit al die deelbelangen het algemeen belang moeten zien te definiëren. Voorzitter, mijn afscheid als raadslid is definitief. Ik ben bijzonder trots op de koninklijke onderscheiding en het is zaak om op het hoogtepunt af te zwaaien. Met deze onderscheiding is voor mij sprake van een hoogtepunt. Ik heb de hoogste functie kunnen bekleden wat je in de vertegenwoordigende democratie kan bereiken, namelijk controleren van de macht en het zijn van een volksvertegenwoordiger. Het wethouderschap van Purmerend zal mijn laatste politieke klus zijn. Dus voor meneer Sompimon, dit is echt het laatste politieke klus. Ik ga ervan uit dat het minstens 4 jaar duurt. Anders heb ik 2 fantastische dagen gehad. Ik zal dus niet terugkeren als raadslid, nog waar dan ook een politieke functie bekleden na mijn wethouderschap in de gemeente Purmerend. Ik dank allen die een bijdrage hebben geleverd, opdat ik in mijn ogen althans goed heb kunnen functioneren als raadslid. Te doen of te laten rechtstreeks nog middelijk enige geschenk of enige belofte heb aangenomen of zal aannemen. Ik beloof dat ik getrouw zal zijn aan de grondwet en dat ik de wetten zal nakomen en dat ik mijn plichten als wethouder naar eer en geweten zal vervullen. Dat verklaar en beloof ik. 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 Dankjewel.